Ja, mijn vraag is altijd, hoe kan Friesland helpen om de rest van Nederland sneller te laten groeien? Er gaan zoveel dingen heel erg goed in Friesland. Als we die kunnen schalen. Neem nou bijvoorbeeld wat er gebeurt Leeuwarden nu. Ik denk dat Leeuwarden een van de meest hippe, geliefde steden is in Nederland. Mensen, dat hoor je van iedereen. Er gebeurt een wondertje hier rond Leeuwarden. Dat leidt ook tot heel veel bedrijvigheid. Het leidt tot fantastisch hoger onderwijs. De hogere hotelschool hier, waar ik ook in de wereld kom, studenten die daar stage lopen of management, directeuren die hun opleiding hebben gehad, soms in Den Haag, maar heel vaak in Leeuwarden, aan de hogere hotelschool. Dat geldt voor het hele hoger onderwijs en middelbaar beroepsonderwijs hier. Dus ik denk dat hier ook bijzondere dingen gebeuren waar we in de rest van Nederland heel veel van kunnen leren. Er gebeurt ook veel op allerlei terreinen. Duurzaamheid inderdaad, toerisme, agrarische sector, daar gebeurt veel. Maar zijn er sectoren waarvan u zegt van daar zouden ze nog wat harder aan moeten trekken? Ja, kijk, het bijzondere is dat er is een mentaliteit, er is een waardebesef in Friesland wat mij bevalt. Er wordt hier verschrikkelijk hard gewerkt. Als je mensen uit Friesland tegenkomt en de rest van Nederland, het zijn geen zeurpieten. Ze kunnen soms een tikje koppig zijn, dat is ook wel leuk. Ze vinden iets, dus ze werken verschrikkelijk hard, hoog vakmanschap. En dat maakt deze provincie denk ik heel geliefd bij de rest van Nederland. Ja, dat is denk ik juist. Maar men wil ook graag toch weten van, ja, wat kunnen we nou concreet vanuit de Haagse politiek hier nog verwachten? Daar wordt toch vaak naar gekeken. Ja, maar dat zie ik wel vaker bij het Noorden. Maar ik ben zo blij dat dat aan het veranderen is. Want toen ik begon in de politiek 14 jaar geleden was het heel vaak welke subsidieregeling komt er, welk potje wordt er beschikbaar gesteld voor het Noorden. Maar zo werkt het niet. Dat kun je wel doen, maar daarmee los je nooit echt dingen op. Uiteindelijk moet dat ondernemerschap, die bedrijvigheid, het feit dat er banen ontstaan, moet uit de provincie komen. En dat gebeurt op dit moment. Jullie zijn het aan het doen. Jullie trekken mee heel Nederland op dit moment uit het slop. Friesland is wat dat betreft een voorloper. Je ziet het trouwens ook in Limburg. Een van de best draaiende provincies van Nederland op dit moment. Dus juist de provincies die een beetje verder weg van Den Haag liggen, doen het op dit moment heel erg goed. En ik heb nooit zo geloofd in weer een potje hier en dan krijg je weer een plukje geld voor zus. En dan moet zo'n ambtenaar weer eindeloos verantwoording afleggen aan Den Haag wat ze met dat geld gedaan hebben. Dat kost vaak meer geld dan de omvang van het potje. Dus volgens mij is het goed dat we daar een beetje afstand van doen en zeggen, wat is er nou echt nodig om die provincie sterk te maken? Goede marketing, goed in de markt zetten van de provincie, dat doen jullie. Het is een heel sterk merk.